altijd 2G. Hè? Dus het is of gevaccineerd of genezen. En dat vinkje bij de deur, dat weet niet. Hè, degene die dat vinkje controleert, die weet niet met welke reden jij naar binnen gaat. Bij 3G is het of getest, of gevaccineerd, of genezen. En dat vinkje wordt altijd even groen. Dus je ziet nog steeds niet, het is geen vaccinatiebewijs als zodanig. Je ziet nog steeds niet dat het via vaccinatie is dat je naar binnen gaat. Dus dat kunnen we gestand doen. Maar ik snap wel dat mensen denken, ja, maar nu voel ik me wel steeds meer eigenlijk een beetje gedwongen om toch die kant op te gaan. En toch wil ik daar iets tegenover zetten. Kijk, wat we met elkaar moeten doen, is de samenleving veilig houden. En wat we tegelijkertijd moeten doen, en dat is echt onze taak, alle maatregelen die daarvoor nodig zijn, zo proportioneel mogelijk nemen. Als het mogelijk zou kunnen zijn om met 2G een café langer open te houden, een festival wel door te laten gaan, maar dan met 2G, dus dan alleen voor mensen die of gevaccineerd zijn of genezen, ja, dan is het eigenlijk onze taak om dat gewoon mogelijk te maken. We hebben iedereen de kans gegeven om zich te laten vaccineren. Iedereen mag ook zeggen, nou, ik twijfel nog of ik wacht nog even. Of dat mag. Het is onverstandig, maar het mag. Maar dat wil niet zeggen dat die ondernemer dan zijn zaak niet meer mag runnen, toch? Dus we moeten ook daarin eerlijke keuzes maken die proportioneel zijn. Nou, en dat zijn hele ingewikkelde dilemma's. Dat ben ik onmiddellijk met iedereen eens. En tegelijkertijd in dat dilemma heeft het kabinet wel een hele duidelijke keuze gemaakt. Voor nu is het onze taak om met een aantal stevige maatregelen dat virus te verlagen. En voor de wat langere termijn willen we juist op een andere manier, door dat virus te vertragen, de samenleving open houden. En op die manier te doen wat we allemaal willen. Namelijk zo min mogelijk schade aanrichten met de maatregelen die we moeten nemen om dat virus onder de duim te krijgen. En de zorg toegankelijk houden voor iedereen. U schetst dat dilemma duidelijk, maar moet u daar dan ook niet eerlijk bij zeggen, ik vind nu iets anders dan ik eerder zei? Nou, ik vind niet iets anders dan ik eerder zei. Maar ik zie wel natuurlijk dat je op dit moment met een heel veel besmettelijker variant te maken hebt dan in de vorige winter. Dat we inmiddels allemaal de kans hebben gekregen om onszelf te laten vaccineren. En dat we die coronatoegangsbewijzen willen gebruiken om eigenlijk zoveel mogelijk gewoon open te houden. Ondanks het feit dat dat virus nog niet het land uit is. Daar kunnen we niet op wachten. We moeten door met ons leven. We kunnen niet wachten tot het virus echt weg is. Het virus gaat namelijk niet weg. We zullen met dat virus moeten leren leven. En dit is een manier om met dat virus te leren leven. RTL, aansluitend SBS en dan BNR. Ja, ik wilde hier nog één vervolgvraag op stellen. Want zegt u nou niet 2G, de keuze daarvoor leggen we bij de werkgever. Die keuze maken wij niet. Nee, even een onderscheid. De keuze voor 2G, dat zouden we alleen doen in hoogrisicosituaties. Dus in situaties die anders niet door zouden kunnen gaan, die niet veilig genoeg zijn met 3G. En daar wil ik eerst van zeggen, waarom is dat dan niet veilig genoeg met 3G? Er zit altijd enige lekkage in het systeem. Het reduceert risico's, maar risico's zijn niet nul. En wie lopen het meeste risico met dat 3G-systeem? Ook al wordt het heel erg strak gehandhaafd, wie lopen daar de meeste risico's? Dat zijn de mensen die zonder vaccin en zonder dat ze immuniteit hebben opgebouwd omdat ze al een keer het virus hebben gehad, naar binnen gaan. De mensen die met een negatieve test naar binnen gaan. Want die hebben meer kans om het virus te krijgen en meer kans om het virus vervolgens weer door te geven. Dat is het punt. En als je die settings mogelijk wilt blijven maken, dan is 2G deze winter, vrees ik, een onvermijdelijke keuze. Maar dat of wordt een je moet de verplichting. keuze maken in die situatie, in die hoogrisicosituatie. Maar dus niet in essentiële sectoren. Dus niet in situaties van werk. Daar kunnen we dat niet doen. Daar is dat niet fair en daar is dat niet redelijk. Nee, dus maar we voor doen een dat evenement alleen. wordt het een verplichting. Dat is wat het kabinet nodig vindt deze winter. Omdat het enige alternatief eigenlijk is dat je het gewoon niet kunt laten doorgaan. En je moet altijd een proportionaliteitsweging maken. En dat is wat is eigenlijk de meest proportionele ingreep, de meest eerlijke ingreep eigenlijk, om het virus onder de duim te houden en toch zoveel mogelijk door te kunnen laten gaan. En wij denken dat het eerlijker is om het voor die mensen voor wie het veilig is wel door te laten gaan, dan voor iedereen niet. Nog even, meneer Rutte, u had het net over die 3 weken, of we dat wel of niet in die tijd redden. Hoe laag moeten die besmettingen zijn om het nog langer, de korte klap nog langer te laten duren? Dat is niet exact met een percentage of zo aan te geven, dat je naar een paar dingen gaat kijken. Je gaat eigenlijk naar 3 dingen kijken. Je gaat natuurlijk kijken, lukt het om die reproductie te verminderen? Nu is het zo dat er iedere 4 dagen 20% bij komt. En dat betekent over 4 dagen, op dat nieuwe punt waar je dan zit, komt er weer 20% bij. En dat is ook dus vervolgens in de ziekenhuizen en de intensive care. En nu vandaag met 340 mensen op de IC is het risico te groot als je niet ingrijpt dat er te veel oploopt. Dus 1 is, lukt het om te verlagen.
dat risico. Het tweede waar je naar kijkt is hoe zit het eigenlijk met dat geheel van ons gedrag. Lukt het om echt ook veel minder verplaatsingen te hebben, minder drukte. Dus alle dingen die we zelf kunnen doen. En heel belangrijk, het testen bij klachten en ook gewoon daarna de GGD-adviezen opvolgen. Ook door gevaccineerden. Ik zeg het toch nog een keer, want ik spreek nog te veel gevaccineerden die zeggen ik heb klachten, maar ik hoef me niet te laten testen. Nee, ook gevaccineerden. Dat geldt voor ons allemaal. En het derde is, afhankelijk van waar we dan staan, zul je ook kijken, lukt het dan om politieke en maatschappelijke overeenstemming te hebben over het vervolg? Dat is natuurlijk ook cruciaal. Wat wordt dan dat vertragingspakket daarna? Zeg maar wat de jongen net geschetst heeft. Nog even één hele korte vraag. En nu heb ik nog één vraag voor meneer De Jonge. Sinterklaasintochten. U zei morgen kunnen ze doorgaan, maar zondag en de week daarop? Ja, op zich kunnen die doorgaan. Die zijn overdag en het is vooral voor kinderen, dus die laten we doorgaan. Ja, dat is het antwoord. Oké, dus maar ook u na zei morgen. intochten, ik ga ervan uit dat er 1 is. Nou ja, hij komt op verschillende plekken. Ja, uiteraard, in maar het dan land. op andere tijdstippen neem ik aan. Ja. Precies. Dan nog even een vraag over de IC's. Op dit moment liggen er 335 mensen op de IC. U zegt de zorg loopt vast. Niks ten nadele van de zorg. Er wordt natuurlijk keihard gewerkt. Maar als we in een land met 18 miljoen mensen 335 coronapatiënten op de IC hebben liggen en mensen in het ziekenhuis en de zorg loopt vast, krijgen we dat dan elke winter weer? En wat moet er dan niet wat gebeuren om bijvoorbeeld het mogelijk te maken dat er meer IC-plekken zijn of dat we daar op de lange termijn iets aan doen? Zeker. Dat zou mooi zijn als dat mogelijk gemaakt wordt. Want ik begrijp de vraag heel goed en ik krijg de vraag ook best vaak van kunnen we niet gewoon zorgen voor meer zorgcapaciteit? En hebben we daar niet 1,5 jaar de tijd voor gehad om dat te doen? En waarom is de zorg niet opgeschaald? Nou, om te beginnen, de zorg is natuurlijk opgeschaald op een geweldige manier. De zorg is al 1,5 jaar opgeschaald en ook niet alleen op de IC's en ook niet alleen op de COVID-afdelingen in de ziekenhuizen, maar ook bij de verpleeghuizen, et cetera. Overal is die zorg opgeschaald en daardoor ook na 1,5 jaar natuurlijk wel behoorlijk uitgeboond, zou je kunnen zeggen. Het punt is nu dat we nog behoorlijk wat reguliere zorg laten doorgaan. Dat was in de vorige golven was dat veel minder het geval. Nu proberen we dat zo lang als mogelijk vol te houden. Dit is nou juist het moment, en dat is ook de reden dat we ingrijpen, dat dat eigenlijk niet meer goed gaat. Dus klasse 4 en 5 moet worden afgeschaald. Klasse 3, dat is de acuut planbare zorg. Helaas, een aantal universitaire centra ontkomt daar ook niet aan om dat af te gaan schalen voor zo'n 30%. En dan gaat het echt over zorg die kritiek planbaar is. Dus binnen 6 weken eigenlijk weer opnieuw moet plaatsvinden. Dat is de reden dat we ons zorgen maken. Het zijn dus niet de 300 zoveel plekken op de IC. Het is zo dat er inmiddels 1000 bedden zijn. Er wordt opgeschaald nu naar 1150, daarna naar 1350. En daar kun je behoorlijk wat coronapatiënten op herbergen. Punt is alleen, je kunt dan niet meer voldoende ruimte maken voor de reguliere zorg. En die moet ook doorgaan, want de gezondheidsschade die daar nu door ontstaat, is gewoon veel en veel en veel te groot. Dat kunnen we ons niet veroorloven. We kennen allemaal inmiddels iemand wiens operatie voor de eerste, tweede, derde keer is afgezegd. Kortom, natuurlijk moeten we gewoon de zorgcapaciteit hebben die nodig is om zowel die COVID-golf in de winter op te vangen als ook de reguliere zorg gewoon door te kunnen laten gaan. Dat nu niet gaat, heeft alles te maken met gewoon de grote hoeveelheid. Niet alleen van wat er al ligt, maar ook van wat er mogelijkerwijs nog aankomt bij dit soort besmettingsaantallen. En bij het grote aantal ongevaccineerden. Dat is de reden dat als je dat optelt, dat het OMT komt tot een berekening van zo'n 18.000 ziekenhuisopnames die we nog te gaan hebben. Zo'n 3500 IC-opnames uit de groep ongevaccineerden en de groep mensen bij wie de vaccins gewoon niet goed genoeg werken. Nou, die groep, dat is te groot als dat in een te korte tijd komt. En dat drukt eigenlijk alle reguliere zorg eruit met alle gezondheidsschade van dien. En dat is de reden dat we nu moeten ingrijpen, het besmettingsniveau verlagen, zodat we eigenlijk de snelheid waarin mensen ziek worden vertragen. Dat is eigenlijk de strategie. En natuurlijk, als je de winter hebt gehad, dan moet je zorgen dat je een goede inschatting maakt van wat we de komende winter zullen krijgen. Wat zal er de komende winter echt anders zijn? Als er geen variant van het virus optreedt natuurlijk die zich helemaal niks van de vaccins aantrekt. Nou, dat er een nog hoger deel van de samenleving is gevaccineerd. En dat alle mensen die niet zijn gevaccineerd toch ergens tegen het virus aanlopen. En op die manier immuniteit opbouwen. Dus we zullen volgende winter beter beschermd zijn dan nu. SBS, aansluitend BNR en dan Financieel Dagblad. Ja, meneer De Jonge, u heeft het steeds over het vertragen van het virus. Maar sinds die coronapas geldt, sinds 25 september, zijn er eigenlijk recordaantallen besmettingen.
deze week een paar keer, nou, u noemt het zelf ook aan de persconferentie. En de ziekenhuizen die stromen weer vol. Dus op wat voor manier wordt dat virus dan vertraagd? Dat is een hele goede vraag. Waarom ik het woord vertragen gebruik, is omdat er wel eens een misverstand is dat het werken met corona-toegangsbewijzen leidt tot minder besmettingen. Dat kan eigenlijk niet, want besmettingen vinden altijd ergens plaats in contactsituaties. Alleen als je de 1,5 meter loslaat, je komt weer in grote groepen bij elkaar en je gebruikt niet die corona-toegangsbewijzen. Dus je weet eigenlijk niet of de mensen met dat virus naar binnen stappen en of de mensen wel gevaccineerd zijn. Als je dat niet weet, is de verspreiding heel veel sneller. Dus het is niet zo dat er door die corona-toegangsbewijzen heel veel minder virus komt. Het is wel zo dat als je het niet zou gebruiken, dat die verspreiding heel veel sneller gaat. En daar heeft u een punt. Zelfs met die corona-toegangsbewijzen loopt dat virus toch nog heel erg op. En dat is voor ons de reden om te zeggen, we gaan het op meer plekken gebruiken. En dat is voor ons de reden om te zeggen, ja, misschien is 3G met deze hoge infectiedruk eigenlijk niet veilig genoeg. Dus moeten we eigenlijk zorgen voor 2G, om daarmee te zorgen dat dat vertragender werkt in de verspreiding van dat virus. Ja, hoe weet u dat dan zo zeker? Want ja, zoals u zelf ook al zegt, raakt nog steeds mensen ziek. We zien het nergens terug in de cijfers. Hoe weet u dan dat dat het effect is? Want anders zouden er ook geen nieuwe maatregelen nu op dit moment nodig zijn. Het is eigenlijk gewoon de biologie. Eigenlijk, hè. Dus we weten dat gevaccineerde mensen voor 50 tot 63% minder bijdragen aan transmissie, aan de overdracht. We weten dat gevaccineerde mensen voor 75% beschermd zijn tegen infectie, tegen het zelf ziek worden. En als je dat weet, dan weet je dus dat als je met een grote groep gevaccineerde mensen bij elkaar bent, dat als je met alleen die gevaccineerde mensen of met mensen die genezen zijn bij elkaar bent, dat dan de kans op die verspreiding en dat mensen daar daadwerkelijk ziek van worden, heel veel lager is. Ja. Dat weet je op die manier. Dat is de theorie, maar in de praktijk moet u toch toegeven dat we dat nergens dan terugzien? Nou, dat ben ik niet met u eens. Want we hebben je kunt het nooit naast elkaar uitproberen natuurlijk. Als je 2 landen had, dan had je het naast elkaar kunnen uitproberen. Wat nou als we in precies dezelfde situatie die coronatoegangsbewijzen niet gebruiken? En wat nou als we hem wel gebruiken? Nou, en dan kan het niet anders dan dat je had gezien dat in die situatie waar je die coronatoegangsbewijzen niet had gebruikt, dat het virus daar sneller op was gelopen. Dus het vertraagt en het remt, maar het voorkomt niet per se alle besmettingen. Dat is natuurlijk zo. Wat we aan het OMT hebben gevraagd, mede om verder ook die wet op een goede manier te kunnen uitwerken, is zet nou eens alle varianten naast elkaar. Ook wat er in internationale literatuur over bekend is. Dat is ook wat de Kamer overigens heeft gevraagd. En mogen we nou alle onderzoeksdata zien die er op dat punt bestaan. En het is helemaal waar dat je theoretisch heel goed kunt onderbouwen waarom dit moet werken. Maar dat er in de praktijk nog niet zo heel erg veel onderzoek is gedaan. Omdat het ook niet zo makkelijk is om 2 exact vergelijkbare situaties natuurlijk naast elkaar te zetten. Het OMT brengt de effecten in beeld. Is dat niet een hele wankele basis om zo'n systeem dan vervolgens zelfs uit te breiden naar een 2G-systeem? U wijst naar Duitsland, daar zijn ook veel meer besmettingen de laatste tijd. Is dat dan niet een hele grote stap? Moet u niet gewoon eerlijk toegeven dat het misschien meer is om mensen alsnog die prik te laten halen dan besmettingen inperken? Nee, dan zou het namelijk overal verplichten voor iedereen. Dus dat zou je dan op die manier moeten doen. Dus nee, dat is het niet. Het is om te zorgen dat die dingen door kunnen gaan, maar dan wel op een veiliger manier. En 100% veilig wordt het nooit. Dus je kunt de risico's nooit tot 0 reduceren. Maar het is wel veiliger om het zo te doen. En nog even over die oplopende besmettingen. Kijk, we hebben natuurlijk op 25 september gezegd, die 1,5 meter, die gaan we niet meer doen. Er was toen ook alle reden voor overigens om dat te doen. Het was dan niet meer proportioneel om nog allerlei beperkende maatregelen wel te handhaven. Dus daarom hebben we dat gedaan. En natuurlijk, met het seizoenseffect, met het feit dat een flink aantal mensen nog niet is gevaccineerd, maar ook niet immuniteit heeft opgebouwd omdat ze ziek zijn geworden. In die combinatie zie je natuurlijk dat het aantal besmettingen heel erg toeneemt. Maar daarmee kun je natuurlijk niet concluderen dat die coronatoegangsbewijzen, omdat we die gelijktijdig zijn gaan gebruiken, dat dat dan de reden is voor het laten toenemen van het aantal besmettingen. De reden dat het aantal besmettingen toeneemt is dat die Delta-variant gewoon een verrekte besmettelijke variant is. Dat het seizoenseffect ons helemaal niet helpt. En dat er een hele grote groep mensen is die niet beschermd is tegen dat virus. En toch die 1,5 meter loslaat, zich aan weinig basismaatregelen houdt en bij elkaar komt. En dat is het punt. Dat geeft natuurlijk de kans aan dat virus om zich lekker te verspreiden. Oké, maar u moet, ja, precies. Tot slot, u moet toegeven dat er iets valt af te dingen op die argumenten in ieder geval. Het is een verregaande maatregel die u vraagt. Helemaal zo'n 2G-maatregel. Wanneer komen we daar dan weer van af? Wanneer zet u die maatregel dan weer in de prullenbak? 1 is altijd doen wat nodig is in een bepaalde situatie om dat virus onder de duim te houden en te zorgen dat de zorg niet overbelast raakt. Want die zorg moeten we toegankelijk houden voor iedereen. Dat is het doel. Altijd, altijd, altijd. En dat is
de reden dat we nu zeggen, ja, de maatregelen die je daarvoor nu moet nemen, die zijn wel heel erg ruig en die raken iedereen. Ook die 88% die wel die prik heeft genomen. Zou er nou niet iets slimmers kunnen doen, waarbij je degene die niet zodanig hoeft te worden beschermd door dit soort ruige maatregelen, ook een beetje de ruimte kunt geven om het leven te blijven leven zoals ze dat verkiezen. 2 is, keuzes hebben consequenties. Hè. U zegt, ja, het is wel een hele stevige maatregel. Hè, ik weet niet exact welk woord u gebruikte, maar ingrijpend inderdaad. Weet u wat echt ingrijpend is? Als de zorg overloopt. Dat is echt ingrijpend, want dat betekent namelijk dat er gewoon geen plek meer is. Wat ook heel ingrijpend is nu, is dat operaties worden afgebeld. Hè, van mensen die al heel lang wachten op een operatie, die wordt nu afgebeld. Dat is, vind ik, veel ingrijpender dan tegen mensen die niet gevaccineerd zijn te zeggen, ja, keuzes hebben wel consequenties. En dat betekent dat je in een aantal risicovolle settings gewoon eventjes niet meer kunt zijn. Dus we zitten er nog wel even aan vast. Dat is dan Ik denk dat, kijk, in die winterperiode, eigenlijk, dat is de keuze die ik beschrijf. In die winterperiode, met een besmettelijk virus, met een hoge infectiedruk, met een seizoenseffect wat niet meehelpt, met nog 1,5 miljoen mensen die niet beschermd zijn. In zo'n winter heb je eigenlijk een keuze. En dat is of helemaal geen risicovolle settings toestaan, dus geen ongeplaceerde evenementen, geen cafés, geen nachthoreca. Of ze alleen toestaan voor de mensen voor wie dat ook veilig is. En dat is 2G. Dat is de keuze waar we voor staan. BNR, aansluitend FD. Meneer Rutte, u wil het mogelijk maken voor werkgevers om de QR-code te vragen aan medewerkers. Nu bent u zelf de grootste werkgever van Nederland. Bent u dit ook van plan om de QR-code te gaan vragen aan ambtenaren? Ja, dat gaan we natuurlijk bediscussiëren met elkaar, ook bij de overheid. Hè. Dat zal de gemeente, de provincie, et cetera moeten. Maar ik vind dat zeer verdedigbaar. Ja. Dus politiemensen, ambtenaren moeten eraan denken dat ze straks een QR-code moeten laten zien voordat ze aan het werk kunnen. Dat is in ieder geval, en zult u per beroepsgroep moeten kijken hoe ze dat precies ontwikkelt. Je zult ook echt die gesprekken moeten voeren met de medezeggenschap. Vandaar dat we ook zeggen, dat is ook een zaak tussen werkgever en werknemer. Maar ik zou graag die discussie voeren. Of het kabinet waar ik leiding aan geef, minister Binnenlandse Zaken, met uiteraard het georganiseerd overleg van werkgevers en werknemers. Om te zeggen, jongens, luister, hoe kunnen we ervoor zorgen, ook in deze setting, dat we het veilig houden. En wat gebeurt er dan met die ambtenaren of die medewerkers die geen QR-code willen laten zien of kunnen laten zien? Ja, dus daar zul je ook over moeten praten. Ook daar is het overleg over tussen werkgevers en werknemers. Kunnen die meer thuiswerken of laat je die minder komen? Dus daar zul je dan afspraken over moeten maken. Maar dat zal allemaal moeten tussen werkgevers en werknemers. In de VS hebben we ook gezien dat mensen dan op non-actief werden gezet. Is dat een optie? Dat is niet in onze plannen. Nee. In onze plannen zit echt dat je dit organiseert met werkgevers en werknemers samen. Het is echt een zaak in Nederland van het overleg tussen de werkgever en de organisaties werkgevers en werknemers. En uiteraard de overlegorganen. Op zijn Nederlands. En dat is ook goed, denk ik, zodat het draagvlak is voor de aanpak die je kiest. Ja, u had het over de... Vandaag wordt het ook allemaal verder uitgewerkt. Ja. En de wetgeving wordt natuurlijk ook gewoon geconsulteerd. Nou, juist bij werkgevers en werknemers. Bij andere adviseurs, adviserende organen. En pas dan zullen we de wetgeving vaststellen in de ministerraad. En vervolgens gaat het gesprek daarover worden gevoerd met de Kamer natuurlijk. Dus er zijn nog heel veel dingen uit te werken en ook te doordenken. Dan nog een vraag, u had het al even over de steunpakketten net. Moeten ondernemers rekening houden gewoon met een terugkeer van de NOW en de TVL? Hoe dat eruit gaat zien, daar wordt verschrikkelijk aan gewerkt. Vandaag is er ook weer over vergaderd. Dus dat kan ik hier nog niet precies zeggen. Maar we komen zo snel mogelijk met nadere berichten. Ja, we zagen wel al bij de MKB Nederland bijvoorbeeld. Die waren echt woedend dat u nu al wel maatregelen aankondigt, maar dit nog niet klaar heeft. Hoe kan dat nou iedere keer? Ja, maar het is toch niet zo dat we zitten te wachten om dit soort maatregelen af te kondigen. Ze moeten, helaas, omdat het aantal besmettingen de laatste dagen zo enorm is opgelopen. Dus ik vloog terug uit Albanië, Noord-Macedonië afgelopen woensdag en hoorde toen wat het advies zou zijn van de Outbreak Management Team. Dat hebben we gisteren uitvoerig besproken. En we hebben natuurlijk allemaal nog wel hoop gehad, ook tot dinsdag, woensdag, dat de combinatie van wat gebeurt er nou precies in die ziekenhuizen met de bezetting op de intensive care, in combinatie met ons gedrag, vanwege ook de maatregelen die we vorige week hebben afgekondigd en ook het verzoek aan Nederland, laten we dan met z'n allen nog scherper letten op al die basismaatregelen. Ja, het advies van het Outbreak Management Team op basis 1 van toch de verdere projectie van die oploop, plus de eerste inschattingen van wat met ons gedrag gebeurt, noopte hen. Afgelopen woensdagavond hoorden we daar de eerste resultaten van. Donderdag daar intern uitvoerig over vergaderd. Om te zeggen, jullie zullen toch echt, is ons advies, OMT en jullie, verdere maatregelen moeten nemen op korte termijn om een grote klap te geven op de verspreiding van het virus.
Ja, dat is dan stap 1, dat je dat doet. En vervolgens direct ook in kaart brengt. Waar heeft dat gevolgen? Daar wordt nu kortsachtig aan gewerkt. Maar het is niet zo dat we dit al dagen klaar hadden liggen, dat we dit gingen doen. Nee, precies. Maar zou zeggen, goh, we gaan weer NOW en TVL doen. Nee, nogmaals, hoe we dat gaan doen, we gaan dat fair doen op een fatsoenlijke manier. De bedrijven moeten daar goed voor gecompenseerd worden, zoals we dat ook in het verleden hebben gedaan. Maar de precieze techniek, daar hopen we zo snel mogelijk uit te zijn. Financieel Dagblad, aansluitend nu.nl. Mag ik daar even op inhaken? Zoals mijn collega zei, werkgevers zijn echt ziedend over deze maatregelen. En dat er nog... kunt u garanderen dat zij 100% gecompenseerd worden voor die omzetverlies dat ze door deze maatregelen mislopen? En wat ik kan garanderen is dat we heel hard werken om, vergelijkbaar ook met de steun die we eerder hebben gegeven, ervoor te zorgen dat het allemaal op een nette manier gebeurt. Maar we hebben nooit 100% garanties kunnen geven, ook in het verleden niet. Dat gaat nooit. Maar in het verleden hadden we zeer ruimhartige steunpakketten. En de bedoeling is ook deze keer weer opnieuw de getroffen sectoren ruimhartig te steunen. Ik krijg het idee dat zij dat niet voldoende vinden. Ze hadden het vandaag over steun. Daar hebben we het niet over. We hebben het echt over compensatie. Want er is daar echt het gevoel dat u wat steken heeft laten vallen. En dat er nu de situatie in de zorg op ondernemers worden afgewenteld. En de mensen die zij in dienst hebben. Dus zij zitten echt in op 100% compensatie voor geleden omzetverlies. En u zegt nu, dat kunnen wij niet bieden. Helaas, een paar dingen. In de eerste plaats, ik snap heel erg dat ondernemers in Nederland die dit raakt, dit een verschrikkelijk nieuws vinden. En dat zij ook verwachten dat het op een fatsoenlijke manier organiseren. Ten aanzien van de gezondheidszorg en wat daar wel of niet mogelijk was in de afgelopen 1,5 jaar, heeft net Hugo de Jonge een uitgebreid antwoord gegeven. En het is niet zo dat we in 1,5 jaar zoveel mensen hadden kunnen opleiden, terwijl er al zo'n druk op die zorg stond. Ik snap dat verzoek, ik snap ook die wens. Ik heb die discussie ook met heel veel mensen. Had je niet al in 18 maanden A, B en C kunnen doen? Als je het allemaal uitlegt en zegt, jongens, kijk nou hoe het zit, hoe dat werkt in de zorg, wat we vragen aan die zorg, dat kost meer tijd om ook het voorbereid zijn, ook op toekomstige pandemie. En hoe ga je daarbij om met bijvoorbeeld je IC-capaciteit en je beddencapaciteit en alle andere dingen. Dat is niet mogelijk om dat in zo'n korte termijn te doen. Niet alleen in Nederland, dat zie je in heel Europa. En dat is ook logisch. Maar ik snap natuurlijk dat ondernemers daar geen boodschap aan hebben. Die zeggen, ja, het raakt ons nu, dus dat moet je netjes regelen. Dat gaan we doen. Net zoals we het ook de vorige keer gedaan hebben. Ik kan geen 100% garantie geven. Dat heb ik vorige keer niet gedaan. Maar vorige keer waren de steunpakketten heel precies zodanig ingericht dat die zoveel mogelijk ondernemers zo goed mogelijk ondersteund hebben. Waardoor ook het Nederlandse bedrijfsleven, de kleinere bedrijven, de grotere bedrijven, er goed doorheen zijn gekomen. Helder. Dan nog even een vraag aan de heer De Jonge over hoe die 2G en die 3G moet gaan werken. Want voor mijn gevoel, je hebt nu zo'n QR-code waarvan je niet kan zien of iemand ingeënt is, de ziekte heeft doorgemaakt of een test heeft gehad. Straks moet je wel kunnen onderscheiden voor zo'n 2G-locatie moet je wel kunnen onderscheiden van, is iemand getest of zijn ze gevaccineerd? Hoe werkt dat qua privacy en ik snap echt niet hoe het nu moet gaan werken. Eigenlijk op dezelfde manier zoals het ook nu werkt. Dus je hebt een app op je telefoon en die laat je zien bij de ingang. Die wordt gescand en die scanner geeft een groen vinkje. Of niet, maar dan mag je niet naar binnen. Maar als die een groen vinkje geeft, dan kan dat nu 3 redenen hebben. Of je bent gevaccineerd, genezen of getest. En straks kan dat groene vinkje bij 2G 2 redenen hebben. Namelijk, je bent gevaccineerd of genezen. Ja, maar er zijn sommige plekken waar je binnen mag komen met 3G. Ja. En sommige waar je mag binnenkomen alleen met 2G. Dus schuif je in de app. Schuif je in de app. Dus die app wordt nu aangepast. Schuif je in de app. Ja, dus op een 3G-variant en een 2G-variant. En dat is ook om een andere reden is dat heel belangrijk. Omdat we wel hebben gezegd, we willen wel altijd de ondernemer de mogelijkheid geven om te zeggen, ja, voor mij hoeft het niet allemaal helemaal vol te staan. Ik vind het eigenlijk wel prima als mensen gewoon geplaceerd aan de tafeltje zitten. Stel een restaurant bijvoorbeeld, die zegt, nou, ik heb ruimte zat. Ik kan eigenlijk best wel gewoon mijn tent exploiteren als iedereen gewoon op zijn kont blijft zitten. Dat hoeft voor mij niet allemaal hossen. Nou, prima, dan doe het. En dan zou je kunnen zeggen, nou, dan kiest die ondernemer voor 3G. Dat kan. Maar dat is echt een keuze dan, die we dan bij de ondernemer zelf laten. Om die 3G-keuze dan te maken in plaats van 2G. Dus we verplichten niet om 2G te gaan gebruiken. We zeggen wel van een aantal hoogrisicosettings. Daar maken we
2G mogelijk voor ongeplaceerd en 3G mag altijd, als de ondernemer daarvoor kiest, geplaceerd. Nu.nl, aansluitend Telegraaf. Meneer Rutte, ik hoor eigenlijk best wel weinig zelfreflectie, ook in uw inleidende woorden. We zijn toch al 1,5 jaar verder sinds de eerste uitbraak. En je zou toch zeggen dat we best wel wat geleerd hebben van het virus, hoe het zich verspreidt. We zien de afgelopen dagen dat de cijfers oplopen, besmettingscijfers, best wel snel. Limburg luidde natuurlijk de noodklok enkele dagen geleden. Waarom is er bijvoorbeeld niet gewoon eerder ingegrepen? Ja, kijk, dat is altijd een goede vraag. Ik denk dat het verstandig was om vorige week te kijken wat doet de uitbreiding van het coronatoegangsbewijs, het uitbreiden van het mondkapje plus ons gedrag, wat gaat dat doen? Daar hebben we ook uitvoerig over gesproken natuurlijk met het Outbreak Management Team. En toen gezegd, als je kijkt ook naar het aantal besmettingen op dat moment en de situatie in de ziekenhuizen, dan kunnen we het ons veroorloven om dat aan te zien tot ongeveer deze vrijdag. Vandaar dat we ook vorige week zeiden, we komen deze vrijdag bij jullie terug. Helaas, als je nu kijkt naar die 2 indicatoren, dus hoe gaat het in de ziekenhuizen, uiteraard op basis van wat er al eerder aan besmettingen zich heeft voorgedaan, hoe ontwikkelt zich dat verder, plus zeg ons gedrag, de optelsom van het aantal bewegingen en het aantal mensen wat zich laat testen en thuis blijft bij klachten en de onderzoeken daarna, die geven onze adviseurs op dit moment absoluut aanleiding om te zeggen, je moet toch extra maatregelen nemen. Eens hoor, je kan altijd de discussie voeren, moet je dat nog weer een paar dagen eerder doen of ben je een week te vroeg? We hebben ook nog lang gesproken over de vraag, zou je nog kunnen kijken dat je het nog een paar dagen langer aanziet. Hè? Daarom hebben we ook gisteren die lange discussie in het Katshuis gehad. Gewoon gekeken, ja, het is heel heftig wat we nu doen. En tegen elkaar gezegd, ja, weet je, het OMT is volstrekt helder. Met over 300 besmettingen of mensen die op de IC liggen, moet je het echt nu doen. Ja, want u lijkt wel echt verrast dat het aantal besmettingen zo hoog oploopt. Terwijl vorige week dinsdag, het zou kunnen zeggen, dat waren eigenlijk heel softe maatregelen die werden genomen, vooral vergeleken nu. Bent u dat ook, dat die besmettingen zo hoog zijn opgelopen? Nou luister, die oploop van de besmettingen kon nooit worden afgeremd door de maatregelen van vorige week dinsdag. Want dat duurt natuurlijk altijd 2 tot 3 weken voordat je dat zichtbaar hebt in je besmettingscijfers en vervolgens in je ziekenhuiscijfers. Dus wat wij vorige week gezegd hebben, we gaan naar 2 dingen kijken. Eén is, er zit een grote het is onvoorspelbaar hoe het zich nu ontwikkelt op de intensive care. Veel onvoorspelbaarder. En trouwens ook in de ziekenhuizen dan vorig jaar toen de crisis begon. Waarom is dat? Omdat je te maken hebt met de situatie dat vaccin er nu is, maar dat niet overal in gelijke mate wordt gebruikt. Dus er zijn grote verschillen in Nederland. En je ziet dus ook dat onder andere bijdraagt aan een grotere onvoorspelbaarheid in de metingen van het Outbreak Management Team en van het RIVM. Over hoe ontwikkelt het zich nou in de ziekenhuizen. Dus vandaar dat we één zeiden, we willen echt preciezer weten de komende dagen, vanaf afgelopen dinsdag, hoe ontwikkelt het zich? Gaat het over de ergste prognoses heen? Blijft het binnen bepaalde bandbreedtes? Ja, dat ziet er toch niet goed genoeg uit. In combinatie met secundair, wat doet ons gedrag op basis van wat we vorige week hebben gevraagd aan Nederland? En dan zie je dat het wel iets afneemt, het aantal reisbewegingen, maar toch echt onvoldoende. En dat ook de onderzoeken naar de mate waarin mensen thuis blijven bij klachten, zich laten testen, et cetera, ook onvoldoende zekerheid biedt dat daar dan de effecten uit kunnen komen, positief om te zeggen, we nemen een risico bij ruim 300 mensen op de intensive care. Nou, die discussie hebben we uitvoerig gevoerd. Het Outbreak Management Team is daar volstrekt helder in. En die zegt, ja, wij zijn op beide punten, zien wij nu aanleiding om echt jullie te adviseren om nu dat stevige pakket te maken. Ja, nee, dat nu iets stevigs moet gebeuren, dat is natuurlijk wel duidelijk. De vraag is juist gericht waarom dat niet eerder gebeurde. Want u, eigenlijk neemt u een beetje een gok. U had ook het zekere voor het onzekere kunnen nemen. En de zeker. klap waar u het nu over heeft, had u natuurlijk ook 1,5 week eerder kunnen nemen. Ik zeg dat natuurlijk ook omdat zorgmedewerkers in vooral Limburg, die hebben eigenlijk geen tandvlees meer over, zou je kunnen zeggen. Die kijken nu natuurlijk ook mee. Wat is uw boodschap aan hen dat dit eigenlijk de klap die u nu geeft, pas weer over een paar weken lucht geeft aan die mensen in die ziekenhuizen? Nou, om te beginnen, eens. Hè? Je kunt altijd de discussie voeren, had je het eerder moeten doen. Dat is altijd een goede discussie. En ik zeg ook helemaal niet dat wij hier precies exact het goede pad kiezen. Dus daar sta ik altijd voor open om erover te spreken. Tegelijkertijd, het is ontzettend belangrijk dat je die bredere weging maakt. De bredere weging van wat betekent het voor een samenleving als je vraagt aan mensen om het thuisbezoek te beperken. Als je vraagt om meer thuis te werken. Het zijn allemaal hele ingrijpende maatregelen. Nog los van wat het voor de economie nu doet. Hè? Dat een horecaondernemer nu te horen krijgt, ik moet om 8 uur weer dicht. Dat zijn natuurlijk ook hele ingrijpende boodschappen. Dus je moet iedere keer die weging maken. Wat wij vorige week gedaan hebben,
en dat doen we ook niet in isolatie, ook daar praat je natuurlijk heel nauwkeurig over met de adviseurs, is wat is nou verstandig? En toen hadden wij nog de mogelijkheid om te zeggen, we kijken op die 2 punten, kijken we het nog ruim een week aan. Of daar voldoende effect uitkomt. En als dat niet zo is, dan komen we terug op vanavond. En nogmaals hoor, daarmee loop ik helemaal niet weg voor de reflectie die je altijd moet hebben, eerder, later, zwaarder of minder. Dus dat is, het is niet zo dat wij precies hier het exact goede pad kiezen. Dat kan ook helemaal niet. Maar het is een weging van belangen. Het is ook een proportionaliteitsafweging. Nou, dan naar de zorg. Nu op dit moment liggen er ruim 300 mensen op de intensive care. Dat moet op zichzelf kunnen. Het is niet zo dat we nu een zorginfarct hebben, omdat er ruim 300 mensen op de intensive care liggen met corona. Het probleem is dat er ruim 300 mensen op de intensive care liggen met corona bij een R van 1,2, waarbij dus iedere 4 dagen de voorspelling is dat het met 20% blijft toenemen. En dat is te hoog. En dan krijg je dus weer die hockeystick omhoog. Zodat je, als je dit nu niet zou doen, we hebben gisteren echt gepraat, zou je het nog een week kunnen uitstellen. Hebben we gezegd, dat kunnen we niet doen. Los van het feit dat je dan tegen alle adviseurs ingaat. Omdat je dan over een week het risico loopt dat je op een nog veel hoger aantal bezettingen zit. Dus daar zit het punt. In Limburg specifiek speelde natuurlijk ook een factor mee. Nou, ik heb begrepen, en daar weet Hugo misschien meer van, dat het lastig was om mensen ook weer uit te plaatsen van ziekenhuizen naar de verdere zorg. Waardoor ook in de ziekenhuizen daardoor een extra probleem ontstond. En daar is vreselijk hard aan gewerkt om mensen toch weer zoveel mogelijk te verplaatsen. Maar dat was een specifiek Limburgs probleem. En het grootste respect überhaupt voor iedereen in de gezondheidszorg. Maar wij moeten altijd die brede afweging blijven maken tussen hoe hou je de zorg toegankelijk voor iedereen en niet alleen voor mensen met corona. Omdat je weet als iemand corona heeft, gaat hij altijd voor. Want iemand die dreigt te stikken gaat altijd voor. Net zoals een auto-ongeluk of een hartaanval altijd voorgaat boven een planbare operatie. Maar je kunt niet al die planbare operaties uitstellen, want dat brengt ook grote gezondheidsschade met zich mee. Dat is iedere keer de afweging. Ja, nog één vraag. Ik heb ook begrepen dat in ieder geval vanuit de Kamer is de roep om een vuurwerkverbod. Komende jaarwisseling, om de zorg te ontlasten. Eigenlijk exact dezelfde redenen als vorig jaar. Wat dat betreft is gewoon niks veranderd. Hoe kijkt het kabinet daar tegenaan? Daar nemen we nog heel even tijd voor. We hoeven dat nog niet vandaag te beslissen. We hopen daar de komende dagen of de komende week iets naders over te berichten. Ja, eigenlijk een vraag aan jullie allebei. Want we hebben het hier eigenlijk altijd over kleine maatregelen, individuele dingen, waar dan dingen worden aangepast. En ik vroeg me af, wat is nu de lange termijn strategie van het kabinet? Want we worden keer op keer overvallen, nu ook weer. Vaccinaties waren de heilige graal. Blijken ze niet inmiddels. Corona-toegangsbewijs, van alles. Wat is nou de endgame van dit hele verhaal? Dat is een vraag die heel veel mensen hebben. Ik begrijp hem ook heel goed. Eerst even over het gevoel van here we go again. Het is ongeveer dezelfde winter als vorig jaar. Dat is op een belangrijk punt echt helemaal anders. En dat is nou juist vaccinatie. Ik heb de cijfers erbij gepakt van vorig jaar. Van hoe het er toen in de ziekenhuizen aan toe ging. En het fascinerende is, toen hadden we exact hetzelfde aantal nieuwe IC-opnames op 12 november, namelijk 36. Het andere is dat we toen wel bijna het dubbele aantal IC-patiënten hadden op de intensive care totaal, coronapatiënten. Betekent dus ook dat er toen vrijwel geen reguliere zorg meer doorging op dit moment. Dat is nu niet het geval. Er gaat nu wel reguliere zorg door. Hij moet alleen worden afgezegd. Wat een ander belangrijk verschil is, dat we toen ruim 5600 positieve testuitslagen hadden en nu ruim 16.000. Dus bij heel erg veel meer besmettingen hebben we een vergelijkbaar aantal nieuwe opnames. En omdat we nu vrij vroeg remmen, proberen we ook te zorgen dat die zorg niet zo overbelast raakt als dat die vorige winter was, omdat er toen veel te veel reguliere zorg niet door kon gaan, waardoor de gezondheidsschade veel groter was. Nog een heel erg belangrijk verschil is dat we vorig jaar heel veel hele stevige maatregelen hadden, die je echt als een lockdown zou kunnen zien. Dat zou deze maatregelen nog niet noemen. Ja, ik begrijp het verschil met dus het verschil is echt jaar, groot, wil ik maar zeggen. Nou hebben we nog een groep van zo'n 1,5 miljoen mensen die niet beschermd is te gaan. Ik hoop dat ze zich allemaal alsnog laten vaccineren. Ik weet ook dat ze dat niet allemaal zullen doen. En dan worden ze ziek. En dan bouwen ze langs die weg bescherming op. Dus als er geen variant komt die zich helemaal onttrekt aan de bescherming die is opgebouwd door vaccinatie, of door de immuniteit door het doormaken van een virus, zul je ook natuurlijk in de volgende winter nog steeds zorgbelasting hebben. Natuurlijk, omdat vaccins nooit 100% beschermen, ook niet als we boosteren. Omdat mensen natuurlijk ook een herinfectie kunnen krijgen. Dus nog steeds zal er zorgbelasting zijn, ook volgend jaar. Maar iedere keer opnieuw zal die wel minder zijn dan de keer daarvoor.
Wat is voor nu de strategie? Eerst die besmettingsgraad fors verlagen. En dan de verdere verspreiding van dat virus vertragen, afremmen eigenlijk. In de snelheid ervan afremmen. Zodat niet al die mensen die nog niet beschermd zijn te snel ziek worden. Waardoor er te veel mensen in één keer in het ziekenhuis komen. Dat is voor nu de strategie. Ondertussen onszelf van maatregelen voorzien. Onze gereedschapskist eigenlijk aanvullen met nieuwe maatregelen. Waarin we een veel beter onderscheid kunnen maken tussen de mensen die wel gevaccineerd zijn of genezen. En de mensen die dat niet zijn. Zodat we zo lang als het mogelijk is en zoveel als het mogelijk is die samenleving gewoon open kunnen houden. Ja, maar met dat 2G-systeem, dat is natuurlijk, nou, dat werd net ook al een beetje belicht, maar dat is voor heel veel mensen gewoon een hele ingrijpende, principiële kwestie. Begrijpt u dat er veel mensen zijn die zich misschien minder snel laten vaccineren door zo'n systeem dan sneller wat u wil? Nou, dat begrijp ik niet. Ik denk wel dat de discussie stevig zal zijn. Dat zeker wel. Alleen het is een beetje de vraag wat je wilt. Hè. Zorg je dat de cafés dichtgaan voor iedereen? Of zorg je dat de cafés open blijven voor wie dat wel kan? Dat is de een keuze. praktische afweging. Maar Ja. begrijpt u dat er heel veel mensen zijn die principieel niet met de zogenoemde QR-samenleving Nou, kunnen ik leven? begrijp eerlijk gezegd, dan ga ik daar toch echt een beetje in. Kijk, als je kijkt wat vaccineren doet, hè, de effectiviteit die gewoon als een paal boven water staat en gewoon evident is. Als je weet dat je daarmee jezelf beschermt en de mensen van wie je houdt beschermt en de vrijheid beschermt die we inmiddels net weer een beetje hadden herwonnen op het virus. En je stelt dat in de waagschaal allemaal. Hè, er zijn toch een grote groep mensen die dat dus doen door zich niet te laten vaccineren. Je stelt dat allemaal in de waagschaal. Ik vind dat heel ver gaan. Ik vind het inderdaad heel moeilijk om, het is me vaker gevraagd, ik vind het heel moeilijk om daarvoor begrip te hebben. De keuze is vrij, maar de verstandige keuze, de solidaire keuze is toch echt om jezelf wel te laten vaccineren. Daarnaast, ook mensen die wel gevaccineerd zijn, hebben soms moeite met dat 2G-systeem. Ja, het kabinet moet toch ook een keuze maken. En iedereen, denk ik, zal die keuze toch moeten maken. Dat is gewoon een heel lastig dilemma. Liever maak je natuurlijk die keuze niet. En liever zeg je natuurlijk, ja, maar had nou maar meer aan de basismaatregelen gedaan. Alsof dat ons nu... Basismaatregelen helpen heel erg, maar dat had ons nu niet... Nog een campagnespotje had ons nu niet verder geholpen. Of had maar meer aan, had een ziekenhuis gebouwd of zo extra. Nou ja, daar had je de mensen niet voor gehad, maar dan nog had ons nu niet geholpen. Dus niemand kan die veilige vluchtheuvel kiezen. Iedereen zal toch de keuze moeten maken uit deze twee dingen. Hè? Of je doet dingen dicht in de samenleving voor iedereen. Of je houdt dingen open, zolang als het mogelijk is, voor de mensen voor wie het ook veilig mogelijk is. Dat is toch de keuze die iedereen zal moeten maken de komende weken. Maar wordt er nagedacht over wat dit doet met het vertrouwen van mensen in de overheid? Kijk even naar meneer Rutte. Ja, nee, uiteraard. Maar kijk, voor mij in onze liberale democratie zijn er toch twee begrippen die voor ons allemaal in een balans van belang zijn. Namelijk vrijheid en verantwoordelijkheid. En het is de vrijheid van ons allemaal om keuzes te maken zoals we die willen maken. Daar sta ik voor. Ik ben blij dat ik in dit land woon. En dat iedereen hartstochtelijk kan demonstreren tegen de regering of tegen de gemeenteraad, de burgemeester, tegen mij of tegen wie dan ook. Dat zal ik altijd verdedigen. En tegelijkertijd, dat was precies de discussie ook gisteren in het Katshuis heel lang hadden met elkaar. Dat liep dwars door de partijen heen. Het was niet zo dat de ene partij tegenover de andere stond. Maar we hadden hele heftige debatten. Eigenlijk ook langs de lijn van ja, maar ja, nou ga je dus vragen aan de horeca in Nederland. Ga je vragen om, nou, we zaten eerst nog op 7 uur. We hebben nu gezegd, voor allerlei redenen, daar maken we 8 uur van. Je moet om 8 uur dicht. Dat is een hele heftige maatregel. Pak er 1 uit. Maar even de mensen noem maar op. Het hele pakket, ik ga het allemaal niet herhalen. Gaan we doen, omdat er weer zoveel besmettingen zijn. Waarom zijn die besmettingen er? Ja, sorry, die drukte in de ziekenhuizen er is. Niet die drukte in de ziekenhuizen door de mensen die gevaccineerd zijn. Die liggen er ook wel, maar in veel mindere mate. Maar op de intensive care toch in grote mate mensen die niet gevaccineerd zijn. Ja, je kunt ze ook niet dwingen. Dat hoort ook bij Nederland. Ik ga niemand dwingen een vaccin te nemen. Dat kan ook niet. Maar het is toch ook wel redelijk dat je met elkaar in ieder geval het debat nu voert. Ook in de Kamer. Van joh, is het dan niet logisch dat je aan een café-eigenaar zegt, joh, of een restaurant. Je kunt 3G. Dat mag ook nog dadelijk, wat ons betreft. Maar ja, dan moet je wel geplaceerd. Of als je de zaak vol wil zetten, 2G. Ja, dat is toch een redelijke discussie om te hebben. En dan laat je nog steeds iedereen de keuzes die hij wil maken. Er is een discussie die in alle landen plaatsvindt. Hè. Het is natuurlijk ook een maatschappelijke discussie, een medisch-ethische discussie. Maar het is onvermijdelijk dat we die met elkaar voeren. Alleen op korte termijn leidt die tot niks, omdat we al die wetten eerst nog en die Kamerdebatten en we gewoon met de hoge aantallen besmettingen zitten. Vandaar dat je op korte termijn sowieso helaas maatregelen moet nemen die iedereen raken. Ja.
Nou, nog één detaillistische vraag dan. Want, ja, mooi, ik ook. 2G, het systeem. Dan heb je gevaccineerd, genezen. Waarom wilt u er niet aan om mensen met natuurlijke antistoffen, er is volgens mij een kamerbrede motie aangenomen om die serologische tests daar ook in op te nemen. Las in een document dat capaciteit bij de GGD daarin meespeelt. Het is een beetje een praktisch argument, denk ik. Dat is een al te praktisch argument. Ja. Dat speelt ook, maar er speelt meer. Een paar dingen. Allereerst, die natuurlijk opgebouwde antistoffen, die doen natuurlijk wel mee. Hè? Dus die tweede G, die komt van genezen. Dus die doen wel Ja, met mee. die tijdsbeperking. Maar er zijn mensen die langer geleden corona hebben opgelopen, die via serologische test nog steeds positief op antistoffen testen, maar die kunnen geen aanspraak maken op een herstelbewijs. Maar Dat voor het hele jaar, dus we hebben die niet tijd heel hebben we verlengd. Hè? Dus we hebben van het halve jaar het hele jaar gemaakt. En we hebben van alleen de GGD-testen ook de commerciële testen gemaakt. Dus we hebben de mogelijkheid om ook genezen een groen vinkje te krijgen, hebben we sterk vergroot. Dan 2, zou je dan ook een serologische test, zou dat ook voldoende kunnen zijn? Daar hebben we advies over aangevraagd, want ik was daar eigenlijk ook wel enthousiast voor om dat mogelijk te maken. Nog los van alle praktische bezwaren. Maar daarvan zegt het OMT, daar is internationaal veel over nagedacht, maar er is eigenlijk nog geen betrouwbare maat hoeveel antistoffen je dan zou moeten meten om daadwerkelijk te kunnen zeggen iemand is daadwerkelijk beschermd. En dat is één van de problemen, dus het is niet zo makkelijk om er daadwerkelijk iets betrouwbaars van te maken. En een tweede is inderdaad een praktisch probleem. Bloed afnemen is een BIG-geregistreerde handeling, dus het is een voorbehouden handeling. En ja, mensen met een BIG-registratie, die hebben we niet over in deze tijd. Daar ging het net over in de zorgcapaciteit. Die hebben we niet over. Dus het gaat niet zomaar om mensen zien te vinden. Het gaat over mensen met een BIG-registratie zien te vinden. Ja, en die zijn helaas heel hard nodig in de verpleeghuizen en in de ziekenhuizen, et cetera. Ja. Maar wat u net zei over dat het internationaal niet erkend is, dat argument zou je ook kunnen inbrengen tegen een positieve test bij de GGD die misschien een vals positieve is, om maar wat te noemen. Die mensen belanden ook in het herstelbewijs. Nee, maar kijk, positieve PCR's zijn natuurlijk gewoon internationaal erkende standaarden, waar ook over de afkapwaarde van die standaarden, als we er toch de details in gaan, internationaal echt overeenstemming is. Dat Ja, maar speelt er zit wel een foutmarge in. zit Dus altijd die een foutmarge redenering in. zou je beide Ja, maar kanten er op zit altijd een kunnen... foutmarge in bij testen. En dat is ook een van de redenen natuurlijk waarom we zeggen, ja, alleen maar getest naar binnen, dat is niet genoeg. Alleen ja, de foutmarge, een positieve test die ook een genezen verklaring kan geven, ja, die moet je voor lief nemen. Net als dat je de foutmarge voor lief moet nemen dat mensen die gevaccineerd zijn ook nog steeds een ander zouden kunnen besmetten. Heel veel minder, en daarom neem je het voor lief, maar het kan wel. Nou, en zo zit er ook altijd een lek, tussen aanhalingstekens, op de positieve testuitslagen, omdat er een aantal vals positieve is. Overigens is dat bij PCR wel echt buitengewoon weinig. Hè. De PCR is natuurlijk gewoon een hele betrouwbare standaard. Ik zag nog een aantal handen. We beginnen met AD, aansluitend NRC, ANP, Volkskrant. Tot slot. Meneer Rutte, wat gaat er mis in de voetbalstadions eigenlijk? En bijvoorbeeld bij de kapper om 6:10 'avonds. Met andere woorden, wat is de logica achter deze? Want dat zullen veel mensen niet begrijpen. De logica is deze, dat we zo verschrikkelijk veel besmettingen nu hebben. Overal, op alle plekken, in alle leeftijdsgroepen. Er wordt vaak gezegd, thuis vinden de meeste besmettingen plaats. Mensen nemen dat natuurlijk wel mee naar huis toe. Hè? Dus het is niet dat dat zomaar ontstaat. Dat is dan ook ergens opgelopen. Het is zo breed en zoveel dat je over een heel breed front een klap moet geven. Niet alleen op die plek zelf, hè? Dus bijvoorbeeld de horeca. Ik heb wat sms-contact gehad met mensen uit de horeca die zeggen, joh, krijgen wij nou de schuld? Nee, de horeca krijgt helemaal niet de schuld. Natuurlijk, niet elke horecaondernemer heeft perfect dat corona-toegangsbewijs gecontroleerd, maar heel veel cafés en restaurants wel. Maar feit is dat de horeca gaat om ongelooflijk veel mensen die daar komen. En als daar iemand het heeft, is de kans dat hij meer mensen besmet, dat tot grotere clusters leidt, is gewoon veel groter dan bijvoorbeeld in een andere setting waar mensen zitten. Dus wat je moet doen is over een heel breed front een enorme klap geven. Om ervoor te zorgen dat niet alleen op die locaties, maar een voetbalstadion moet er ook heen. Mensen zitten in de tram, in de bus, in de trein. Er zijn allerlei momenten waarop je elkaar kunt besmetten. Dus je moet over een heel breed front ingrijpen. Dat is verschrikkelijk. En daarmee is het ook niet zo dat je zegt, nou, bij de kapper om 6:10 hè, of in het voetbalstadion. Nee, je moet dus over een heel breed front het aantal bewegingen, het aantal contacten verminderen. Heb u overwogen om, volgens mij is er een best uitgebreide toegangstestinfrastructuur opgezet, om die toch nog in te zetten, om extra's mogelijk te maken, bijvoorbeeld door gevaccineerden ook nog te laten testen en wel evenementen door te laten gaan? En niet voor deze korte termijn. Omdat we nu heel snel deze maatregel moeten nemen. En het er gewoon echt cruciaal is dat we zoveel mogelijk dit beperken. Bovendien is het dan nog zo dat je dan
Mensen moeten dan weer ook naar de testlocatie toe. Ook weer een risico dat ze iemand kunnen besmetten. En op dit moment met 16.000 besmettingen per dag moeten we gewoon echt tegen Nederland zeggen, alsjeblieft, beperk gewoon het aantal contacten. En dat doen we door te vragen thuis. Dat zijn natuurlijk dringende verzoeken, adviezen. Alsjeblieft niet meer dan maximaal 4, maar het mag ook minder uiteraard. Bezoek boven de 13 en werk thuis, tenzij het echt niet anders kan. Maar ook echt toch te moeten ingrijpen, helaas, met die sluitingstijden. Maar hebt u er vertrouwen in dat het gaat werken? En dat vraag ik omdat we die percentages draagvlak en naleving eigenlijk niet zien stijgen, die dalen. U vraagt wat extra's van mensen, hè? Kijk even wat u extra kunt doen. Maar de basiszaken zoals blijf thuis bij klachten of laat je testen bij klachten, doet nog maar 1/3 of iets meer dan 1/3 van de mensen. Dus dan... Maar dat is ook de reden dat je helaas dus weer, dat is geen verwijt ook weer aan iemand, of aan ons allemaal, maar dat heeft allemaal helemaal geen zin. Maar omdat mensen te weinig thuis blijven bij klachten, omdat mensen dan vervolgens, als ze blijken te hebben, ook weer de straat op gaan in te veel gevallen. Ja, juist daarom. Kijk, als we dat allemaal zouden doen en ons aan al die basisregels zouden houden, dan zou je überhaupt geen maatregelen hoeven nemen. Goed, dat is natuurlijk ook weer een illusie. En daarom dus ook dat je moet zeggen, weet je, helaas, de winkels dicht om 6 uur of om 8 uur. De cafés en restaurants dicht om 8 uur. Ja, dat zijn natuurlijk weer harde ingrepen. Maar het is onvermijdelijk en het is geen verwijt aan iemand. Het heeft ook helemaal geen zin. Ik hoop natuurlijk van harte dat we met z'n allen zeggen, oh jee, het is wel heel heftig. Die zorg, Limburg, maar heel Nederland, de zorg, ontzettend zware weken achter de rug. En dat is ook nog niet eens heel erg, want verpleegkundigen willen hard werken. Maar die willen ook hard kunnen werken voor de mensen met een knieoperatie of die een hartoperatie moeten krijgen. En die zijn als de dood dat ze die moeten afbellen. Ja. Ik heb nog 1 vraag voor u, meneer De Jonge. Het gaat over het vaccineren. Pfizer-vaccin is bijvoorbeeld al door FDA goedgekeurd voor kinderen, hè, jonger dan 12 jaar. Zijn daar in Nederland eigenlijk plannen voor? Nee. Wat we doen nu op dit moment is een adviesaanvraag bij de Gezondheidsraad. Om ons op korte termijn te adviseren over hoe om te gaan met vaccineren van hele kwetsbare kinderen. Met een oncologische behandeling bijvoorbeeld, waardoor ze immuunsuppressiva slikken, waardoor ze een heel zwak immuunsysteem hebben. Ja, dat moeten we, denk ik, snel willen regelen. Maar we laten daar natuurlijk uiteraard eerst de Gezondheidsraad over adviseren. Alle kinderen onder de 12. Weet je, als iedereen boven de 12 gewoon zou doen wat er van hem mag worden gevraagd, hoeft het onder de 12 niet. En daar zou ik eigenlijk voor zijn. U sluit het niet uit? Ja, we kunnen deze crisis nooit iets uitsluiten, maar ik ben er niet voor. Ik ben ervoor dat alle mensen boven de 12 zich laten vaccineren. Nou, gelukkig, boven de 18 heeft inmiddels 88% die prik in zijn arm. En dat is hartstikke goed. Maar ik vind dat het boven de 90% moet zijn en daar gaan we hard aan werken. NRC, aansluitend ANP. De toon van jullie boodschap van vanavond hebben we wel vaker gehoord. Hè? En nog 1 horde, nog even die 3 weken volhouden, nog 10 kilometer in uw woorden, meneer De Jonge. Dat klinkt als iets behapbaars, als iets wat wel te doen is. Maar het roept tegelijkertijd de vraag op, is het inmiddels niet ook eerlijk om te zeggen, het kan zijn dat corona nog veel langer bij ons blijft. Hè? Dat het soms opleidt. En daar moeten we ons met z'n allen op instellen. Dus het is niet 1 horde, het kunnen misschien zelfs nog wel 10 hordes zijn. Helpt dat niet om dat draagvlak vast te houden? Het is wat we zeggen. Hè? We zeggen niet dat corona na de winter weg is. Dat heeft u mij nooit horen zeggen. Ik denk wel dat we daar steeds beter mee kunnen leren leven. Dat denk ik wel. Ik denk dat we nu nog echt in de fase zitten waarin nog niet iedereen immuniteit heeft opgebouwd. Omdat nog niet iedereen is gevaccineerd, maar ook nog niet iedereen de ziekte heeft gehad. En er komt natuurlijk een tijd dat dat wel zo is. En dan heb je in beginsel immuniteit opgebouwd. Nou, dan heb je natuurlijk nog steeds de mensen bij wie de vaccins niet werken. Je hebt doorbraakinfecties, zul je ook dan nog hebben. Maar de golven in de ziekenhuizen worden wel elke keer kleiner. Dus de beperkende maatregelen die nodig zullen zijn om dat virus eronder te houden, worden ook elke keer minder beperkend. Dat is wel zo, maar daarmee is het coronavirus niet weg. En de eerlijkheid gebiedt ook te zeggen dat je ook niet helemaal kunt voorspellen in welke mate het ons met name ieder winterseizoen parten gaat spelen. Weten we gewoon niet. Moeten we gewoon heel eerlijk in zijn. Dus iedereen die daar bezwerende teksten over spreekt hoe het zal gaan zijn, zou eigenlijk eerlijker moeten zijn. We weten dat gewoon niet. En tegelijkertijd, wat we wel weten, is dat zolang er geen mutatie komt die zich daadwerkelijk aan de immuniteit onttrekt, een daadwerkelijke escape variant, ja, dan bouwen we natuurlijk wel steeds meer bescherming op met elkaar, waardoor de golven ook steeds minder hoog zullen worden. Dat vind ik zelf fascinerend in de vergelijking met vorig jaar. Nu heel veel meer besmettingen, een vergelijkbaar aantal opnames op de IC, maar toen een dubbele bezettingsgraad op de IC. Dus de verhouding tussen besmettingen en ziekenhuisopnames is helemaal anders. En daarmee is het virus door vaccinatie minder gevaarlijk voor ons allemaal geworden. Alleen voor dat deel van de mensen wat nog niet beschermd is,
voor die mensen is het nog steeds een gevaarlijk virus. En die groep zal steeds kleiner worden. En daardoor zal het ons steeds minder afhouden van de vrijheden waaraan we gewend zijn geraakt. En toch kunnen we niet voorspellen op dit moment of het een soort van griepvirus wordt, of een griep plus scenario wordt, of een daadwerkelijk iedere winter oplaaiend COVID-scenario, waardoor je opschaalbare ziekenhuiscapaciteit moet hebben die gewoon mee kunnen stretchen iedere winter opnieuw. Dat is natuurlijk wel waar we ons op voorbereiden, op die verschillende scenario's. En ik heb met de Kamer afgesproken dat wij daar in het eerste kwartaal van het volgend jaar met elkaar over gaan spreken, hoe we ook naar de komende winterperiode kijken, om ons ook op die manier voor te bereiden op verschillende scenario's. Dat zullen we gewoon moeten doen. Daar heb ik nog een vraag over het OMT-advies. U verwees er net ook al eventjes naar, meneer Rutte. Ja. Dat is iets waar jullie je op baseren. Dat wordt altijd pas na de persconferentie naar de Tweede Kamer gestuurd en dus openbaar gemaakt. Waarom is dat zo? Ja, wij sturen het altijd mee met de Kamerbrief. Hè? Die gaat er vanavond uit. Maar ja, sorry, dat weet ik eigenlijk niet. Volgens mij is dat de reden. Het verschijnt heel laat. We krijgen eerst mondeling. Oh ja, de Kamer. Dat is ook trouwens een goede reden. Sorry, de Kamer Hugo legt het net uit. De Kamer moet het eerst krijgen. Zo is het. Ja. Is het een idee om dat OMT-advies op het moment dat jullie het hebben te sturen naar de Kamer en daardoor openbaar te maken? Waarom is het altijd zo belangrijk om te wachten? Nee, dat moeten we niet doen. Dat doen we eigenlijk nooit. Hè. Dus als je een adviesrapport krijgt bijvoorbeeld, en dan stuur je de kabinetsreactie mee met het adviesrapport wat je hebt. Dat is eigenlijk gewoon helemaal usance, helemaal te doen gebruikelijk. En dat doen we nu ook. En daarnaast vind ik dat we de Kamer eerst moeten informeren en daarna u. En daar heeft de Kamer denk ik al een punt dat soms best ingewikkeld is. Nog los van de lekkages die natuurlijk super irritant zijn, maar ook een beetje onvermijdelijk als je met iedereen moet overleggen. Is het natuurlijk eigenlijk met oog op publiekscommunicatie is dit beter dat we nu de persconferentie doen en vervolgens de brief verder afwerken om te zorgen dat er echt geen fouten in staan en die helemaal aan het einde van de avond te sturen, met ook het OMT-advies mee. Maar eigenlijk zou je ook in dit geval de brief willen sturen op het moment dat we de persconferentie geven. Gaat alleen niet. Krijgen we gewoon onmogelijk voor elkaar. Vanmiddag zitten we tot 4 uur te overleggen. Het is gewoon echt een grens aan wat je menselijkerwijs voor elkaar kunt krijgen. Jullie hebben dat advies, hebben jullie natuurlijk al wel een paar dagen. En ik vraag het eigenlijk omdat het... Schriftelijk advies hebben we gisteravond gekregen. De mondelinge terugkoppeling uit het OMT-advies hebben we inderdaad 1,5 dag. Ja. Zo snel gaat het. Ja. Ik vraag het omdat het gevolg daarvan is dat wij u beiden nu bevragen op wat u ons vertelt. En soms blijkt dan dat het OMT wat anders adviseerde dan wat u uiteindelijk... Dat is hier trouwens ook zo, hoor. Dat wil ik wel meteen... Ja, wacht, maar misschien mag ik even mijn vraag afmaken. Dat het soms wat anders is dan wat jullie hier vertellen. En het beeld wordt wel nu neergezet. Hè? Wij bevragen jullie op wat wij hebben. Ja, maar een kabinet regeert. Een kabinet regeert en een kabinet neemt maatregelen. En dat doe je op basis van advies. En we krijgen niet alleen advies van het OMT, we krijgen tal van adviezen. En uit al die adviezen is het kabinet aan zet om maatregelen af te wegen en te nemen. En die zijn geldend. Dus een OMT-advies heeft op zichzelf genomen geen directe betekenis voor de mensen thuis. Een kabinetsbesluit kan dat wel hebben. Zeker als de Kamer het daarmee eens is, heeft een kabinetsbesluit daar wel direct betrekking op. Dus dat is wat je communiceert. Je communiceert naar mensen thuis niet per se een advies. En dat u ons daarover wil bevragen, over die verschillen, is volkomen terecht. Maar ik meen dat u bijna dagelijks spreekt ook. En ik meen ook dat u van al die dagelijkse momenten ook grof gebruik maakt. En prima, juist. Om alle vragen te stellen die u wilt stellen en terecht. Maar we hoeven er niet heel ingewikkeld over te doen. Ik bedoel, naar zo'n persconferentie kijken een paar miljoen mensen. Naar alles daarna kijken een stuk minder mensen. De briefings van professor Dr. Van Dissel worden doorgaans ook goed bekeken. Dus op het moment... ik snap uw vraag natuurlijk helemaal. Maar weet je, het is echt wel, wat Hugo de Jonge zegt. Het is één van de adviezen, een heel belangrijk advies. Daarnaast wordt er ook een hele, door alle beleidsterreinen wordt er gekeken wat is proportioneel, wat gebeurt er in de naleving. We hebben stapelstukken op tafel liggen in zo'n katshuis en in het kabinet vanmiddag. Het OMT-advies is daarbij heel belangrijk. Uiteindelijk stuur je een brief aan de Kamer. Daarin reageer je ook deels. Dan maak je de maatregelen bekend, ook tegen de achtergrond van het OMT-advies, wat dan ook meegaat. En je zult ook nu zien, als je kijkt naar het OMT-advies, dat we niet precies alles overnemen. Maar uiteindelijk per saldo, we doen een paar extra dingen die zij niet adviseren. Een paar dingen die zij adviseren doen wij weer niet. Maar als je kijkt naar als je het op de hand weegt, denkt dat het ongeveer even zwaar is. Dus er zitten ook echt wat wel weer verschilletjes tussen. Maar grofweg, qua richting volgen we het OMT-advies. Ja, dat hoor ik u zeggen, maar liever bekijk het dan gewoon zelf. Ik snap het, maar voor ons is het ingewikkeld inderdaad dat je dan een advies verspreidt zonder een kabinetsreactie. Ik heb hier nog één vraag over en dat is, het OMT is uiteindelijk wel gewoon een onafhankelijk adviesorgaan.
mogen zij van u dat advies wel gewoon publiceren op het moment dat het bekend is? Dat weet ik echt niet. Dat zou ik moeten nakijken voor. Kom ik Maar- op terug. Nee, Dit- het ja, wacht even. OMT-advies in de crisiswetgeving is het OMT-advies een advies wat voor wordt gelegd aan het BAO. Bestuurlijke advisering. En het BAO die legt zijn adviezen voor aan het kabinet. En het kabinet betrekt die adviezen bij haar besluitvorming. En wij hebben er zelf voor gekozen. Na verloop van tijd, in het begin was het vrijwel alleen de OMT-route. Om daar ook juist andere adviseurs bij te willen betrekken. Dus ook de planbureaus bijvoorbeeld. Om juist ook te zeggen, ja, dat is niet de afweging die een kabinet heeft te maken. Dat zijn niet alleen epidemiologische afwegingen die het OMT heeft te maken. Die gaat over hoe zou je dat virus onder de duim kunnen houden. Maar alle maatregelen leveren ook weer schade op van de samenleving, van de economie. Nou, en daar willen we ons goed over laten adviseren. En de optelsom van al die adviezen, die maken uiteindelijk de besluiten van het kabinet. En het is, dacht ik, maar dat zal ik voor u nagaan. Het is, dacht ik, ook echt zo ingeregeld dat een OMT-advies niet eigenstandig ook openbaar gemaakt kan worden, alleen maar via de weg van het kabinet. Ja. ANP, aansluitend Reformatorisch Dagblad en tot slot Nieuwsuur. Mijn vraag, wanneer denkt u 2G in te voeren? Wetgevingstraject, daar nemen we nu 3 weken voor. Dus dat correspondeert met de periode van de korte klap. En we hopen daarna de beschikking te hebben over dit instrument. En verwacht u daar steun voor te krijgen in de Kamer? Want Nou, daar gaan ik we- bedoel, dat gaan er we is zien de één komende week. coalitiepartner die al heel erg twijfelt aan het systeem. Nou, ik en denk dat laat iedereen- merken dat er niet blij mee is. Ja, maar ik denk dat iedereen aarzelt. Moet dit nou? En is het echt nodig? Het punt is alleen dat wij tot de conclusie zijn gekomen, alles afwegende in alle dilemma's die ik zojuist heb geschetst. Dat ja, als je niet wil dat alles voor iedereen dichtgaat, en als je een aantal dingen toch nog zo lang mogelijk open wil houden voor op zijn minst een deel van de mensen, voor wie dat ook veiliger kan, dat het dan een onvermijdelijke keuze is. Het alternatief is meer sluiten. Ja. Andere vraag. Het blijft een beetje onduidelijk wanneer dan 2G weer afgeschaft gaat worden. U hebt het over de hele winter, maar hebt u signaalwaarden in uw hoofd wanneer 2G voorbij zou Nou, weer nee, nu afgeschaft zou kunnen worden? Nee, nu niet. Kijk, wat je moet doen is heel goed kijken naar waar in the first place wil je, in welke settings wil je die 2G-optie mogelijk maken. En dat vergt alweer een proportionaliteitsafwegen aan zich. Dus je gaat het niet overal doen, niet in het werk, niet bij de essentiële sectoren. Dus je kan het echt alleen maar doen in die sectoren waar, die je niet als essentiële sectoren kunt zien. En die je vervolgens ook niet op een andere manier open kunt houden dan op die manier. In die sectoren wil je vervolgens altijd weer, want ook dat is proportioneel namelijk, de keuze laten om ook voor 3G plus geplaceerd te kiezen. Dus dat is de proportionaliteit die altijd hoort bij deze maatregel. Althans, zo willen wij hem inrichten. En zo zullen we ook het wetsvoorstel vormgeven, dat voorleggen aan de Raad van State. En dan komt hij terug en dan gaan we het wetsvoorstel definitief maken. Dan gaan we er met de Kamers over spreken. En je weet ook niet of de Kamer dat ook nog gaat amenderen. Dus dit is de schets zoals ik die nu geef, is de inzet van het kabinet. En welke situaties je op enig moment als dusdanig hoog risico bepaalt, ja, dat hebben wij natuurlijk ook nog niet helemaal uitgevogeld. En ook niet exact hoe lang. Ik verwacht alleen, en dat is gewoon een verwachting die ik nu uitspreek, is dat we hier gewoon in de winterperiode aan vastzitten. Namelijk als de weersomstandigheden zo zijn dat het virus zich fijn voelt en wij wat minder. Nou, in die periode heb je het nodig om die 2G-optie in te zetten. Dus dan zou dat tot en met april zo kunnen doorgaan. Nu gaat u met mij definiëren wat de winter is, maar Nee, dat kan ik maar- niet. Dat kan ik niet, weet ik niet. We gaan de mogelijkheid gaan we creëren, dat leggen we als instrument in onze gereedschapskist en we halen er alleen uit als die nodig is en ook alleen zolang die nodig is. Ja. Nog één andere vraag. Ik hoorde mensen verbaasd toch kijken naar de gebeurtenissen in Brabant waar 11-11 groots gevierd werd. Ik hoorde ook van dat u dat overlaat aan lokaal bestuur. Ja. Maar waarom is er geen, als u zich zo druk maakt over contactmomenten, over mensen die samenkomen, waarom is er geen dringende oproep uit het kabinet gekomen aan Brabant van jongens, doe het gewoon niet? Ja, we nemen nu een heel stevig pakket. En inderdaad, ik denk ook dat het goed is dat je ook enige ruimte laat aan het lokaal gezag. Ik weet ook dat in veel van die steden pogingen zijn gedaan om dat ook weer op een manier vorm te geven. Dat je rekening houdt met het feit dat we in een andere fase van de pandemie zitten dan we hoopten, en een paar weken geleden. Maar het is ook goed om iets ruimte te laten, vind ik, aan het lokaal gezag om daar besluiten in te nemen. En wij perken dat ook weer verder in nu, want als het gaat om evenementen, dan kan het maar alleen op dat soort tijdstippen. En dan moeten we aan allerlei voorwaarden voldoen. Dus het wordt ook weer verder ingeperkt. Reformatorisch Dagblad en tot slot
Ja, meneer De Jonge, u beantwoordde net tegenover het ANP een groot deel van mijn vragen, maar ik wil toch nog 1 keer vragen binnen welke marges u niet kunt uitsluiten dat daar ooit 2G-beleid zou kunnen worden ingevoerd. Kunnen u die vraag nog een keer stellen? Ik kan die niet helemaal volgen. Het gaat erom waar 2G-beleid wel en niet... Oh zo, ja, oké. Nou kijk, we hebben op dit moment een aantal hoogrisicosettings, dat weten we. En waarom worden dat hoogrisicosettings? In de zomer met een hele lage besmettingsgraad valt dat eigenlijk allemaal wel mee. Maar in de winter, als dat virus flink huishoudt, dan valt het helemaal niet mee. Dan is het eigenlijk gewoon een hoogrisicosetting. Althans, voor die mensen die het meest kwetsbaar zijn voor dat virus. Dus niet zozeer de gevaccineerden, niet zozeer de mensen die al genezen zijn, maar wel de mensen die nog geen immuniteit hebben opgebouwd. Dan moet u denken aan festivals, moet u denken aan evenementen, moet u denken aan wat we dan inmiddels in vreselijk jargon de natte horeca zijn gaan noemen. Namelijk gewoon cafés. Dat type settings waar mensen gewoon boven op elkaar staan en er heel erg veel contact is in een hele kleine ruimte, soms ook een beetje een bedompte ruimte, heel erg veel contact is. Nou, daar heeft het virus het erg naar zijn zin. Mensen vaak ook trouwens. En helaas is dat een beroerde combinatie. Nou, en daar wil je het zo veilig mogelijk binnen maken. En als je het zo veilig mogelijk binnen wil maken, moet je zorgen dat de mensen die naar binnen gaan zo goed als mogelijk beschermd zijn. Dat is de settings waaraan wij nu denken. Dat zijn de settings waaraan wij nu denken. Maar we hebben ook gezegd, als we dat gaan doen, daar voor die settings, dan willen we er wel een alternatief naast zetten altijd. Bijvoorbeeld omdat er ondernemers zijn die zeggen, nou, weet je, ik kan eigenlijk mijn tent best wel exploiteren, ook zonder dat het bij mij helemaal vol staat. Nou, dan hoef je ook niet per se 2G te gebruiken van ons. Als je het zelf kiest om er 3G van te maken en dan geplaceerd, vinden we het ook goed. Alleen, je kunt niet helemaal heen om het feit dat sommige settings gewoon te riskant zijn. Daarmee eigenlijk een soort katalysator voor de verspreiding van dat virus. En dat bedoelen we nou juist met het vertragen wat we de komende tijd echt moeten doen. Juist die settings, die moeten we niet meer hebben. Dus ofwel door ze niet meer mogelijk te maken. Nou, helaas zit dat dus in het pakket van vandaag voor de komende week. En dat is gewoon vreselijk. Voor die ondernemers is dat vreselijk. Voor de mensen die gewoon zin hebben in een leuk weekend is het vreselijk. Maar vooral voor die ondernemers is dat echt gewoon heel erg naar en heel erg vervelend. Dus je wilt hen ook weer de mogelijkheid geven om juist weer wel hun mooie werk te kunnen doen. Nou, maar wel veilig, hè? Want we kunnen het met elkaar niet laten gebeuren dat die zorg overbelast raakt. En om dat mogelijk te maken kiezen we voor 2G, maar wel met als alternatief altijd ook een 3G-optie, maar dan op je kont zitten. Ja, dat is helder. Festivals, evenementen, horeca. Maar u zei net ook, ja, het is nog niet helemaal uitgevogeld waar we nog dat 2G mogelijk naartoe zouden kunnen uitbreiden. Nou, aan welke bandbreedte moeten we dan denken? Nou, dit. Hè, dus waar we nu aan denken is dit. Dus als u het nu aan ons vraagt, dan zeggen we dit. Maar goed, we gaan nu de komende dagen het wetgevingstraject verder in. We proberen dat eind volgende week vast te stellen in de ministerraad. Dus dat zal echt een spoedtraject worden. Ondertussen wil je natuurlijk ook een aantal partijen echt om advies vragen, gerichte consultatie ook doen. Volgende week vrijdag hopen we het vast te stellen in de ministerraad. En dan zult u in ieder geval het wetgevingstraject zien. Maar dat is de wet, dus dat geeft de mogelijkheid om. En of en hoe je het daadwerkelijk toepast, dat zal dan altijd weer via een ministeriële regeling lopen. En daar is iedere keer dat je dat besluit neemt ook een aparte proportionaliteitsweging voor nodig. En om dat toe te lichten. Kijk, zo'n maatregel kan noodzakelijk blijken te zijn, en daarmee dus proportioneel, als het enige alternatief is dat de tent dicht moet. Dan is het proportioneel. Maar die grondrechtenweging, dat wordt een hele andere weging als je het in de zomerperiode doet en je bent nog verder met je vaccinatiegraad en dat virus houdt helemaal niet zo huis, dan is het helemaal niet proportioneel. Dan is het alternatief helemaal niet dat de tent anders dicht moet. Nou, en zo moet u erover nadenken dat we altijd een proportionaliteitsweging zullen maken op het moment dat we dat instrument moeten inzetten. Want anders is het namelijk niet goed genoeg verdedigbaar. En dat is het alleen maar als het alternatief nog erger is. Ziet u ook een reëel alternatief voor 2G-beleid? Ja, dicht. Dat is een reëel alternatief. Alleen dat is een alternatief wat oneerlijk voelt voor al die mensen die wel gewoon die prik hebben gehaald. En die wel gewoon hebben bijgedragen aan de bescherming van iedereen. Dus ja, dat is een oneerlijk alternatief, vind ik. En vindt het kabinet. En dat gaan we bespreken met de Kamer. Tot slot. Ja, om daarop aan te haken. Als u denkt dat de mogelijkheid van 2G helpt, zou u het dan ook vandaag al willen invoeren? Nou, als u de mogelijkheid had. Als we de mogelijkheid hadden gehad, zeker. Ja, zeker.
Ja. Maar waarom heeft u dan niet die wetgeving eerder voorbereid? U bent er ook eerder naar gevraagd. Zou u dat niet gaan voorbereiden? Omdat je dat besluit natuurlijk, en zoals iedereen aarzelt bij dat besluit, hebben wij dat natuurlijk ook gedaan. Omdat je daar, als het niet zou hoeven, ook helemaal niet toe zou komen. Dat is het punt. Maar de vorige keer zei u, dat is de stappen verder. Mhm. Was het Ja, een dat is toch onderschatting, ook zo. 1,5 week geleden? Ja, 1,5 week geleden hebben we niet de keuze gemaakt om dit wetgevingstraject voor te bereiden. En nu maken we die keuze wel, omdat we ook wel zien aankomen dat met de oplopende besmettingsgraad, met de oplopende druk op de zorg, er in deze winterperiode anders veel te vaak de noodzaak zal bestaan tot al die maatregelen waar we helemaal niet toe zouden willen besluiten die we vandaag moeten doen, om de zorg toegankelijk te houden. De bottom line is, en dat is de gemeenschappelijke grond waarop we allemaal staan, is dat iedereen die zorg toegankelijk wil houden voor alle mensen, geprikt of niet geprikt. Iedereen moet een plekje krijgen in het ziekenhuis als hij dat nodig heeft. En om dat voor elkaar te krijgen, moeten we de besmettingsgraad doen dalen. En zullen we inderdaad die maatregelen moeten treffen die dat virus genoeg onder controle houdt, zodat niet iedereen die nog niet beschermd is in één keer ziek wordt. Nou, nu zijn er deze lompe maatregelen voor nodig, want anders dan dat kunnen we ze eigenlijk niet noemen. Maar we hopen straks uit een ander vaatje te kunnen tappen en uit een andere gereedschapskist onze instrumenten te kunnen pakken. Maar dan moeten we die gereedschapskist wel verder vullen met ook weer nieuwe instrumenten. En dit is een van die nieuwe instrumenten die we inzetten als het alternatief is dan maar dicht. Want dat willen we niet. De samenleving moet juist weer open. We zitten al 1,5 jaar ruim in deze crisis en de rek is er overal uit. In de samenleving is die eruit, in de zorg is die eruit. En dus we moeten onszelf de instrumenten geven om die samenleving zoveel mogelijk en zo lang mogelijk gewoon open te houden voor iedereen. En dat vergt dat je moeilijke keuzes moet maken die je eigenlijk liever niet zou maken. En die ook niet proportioneel zouden zijn in een tijd dat het niet nodig is. Als u nu kijkt naar die maatregelen die u neemt, hebben we dan ons te lang veilig gewaand als gevaccineerden? Hebben we dat, de baten daarvan, heeft u die misschien ook zelf als kabinet te rooskleurig voorgesteld? Nee, want ik denk dat gevaccineerden ook relatief veilig zijn. Net ouderen, kijk, wat je nu in de ziekenhuizen gevaccineerd ziet liggen, is gemiddeld genomen 20 jaar ouder dan de ongevaccineerde ziekenhuispatiënt. Het zijn ouderen met heel veel andere aandoeningen, comorbiditeit. Zoals het eerder leek, leken dan deze maatregelen niet nodig. Er zijn duidelijk baten. Ja, maar kijk, even toch, hè, vorige winter waren we 2 varianten terug. Hè, dus het virus is inmiddels veel besmettelijker geworden. En niettemin zien we dat eigenlijk de bescherming door vaccins hartstikke goed aanhoudt. Althans tegen ernstige infectie en ziekenhuisopname. Je ziet het wel ietsje afnemen. Maar op het moment dat het daadwerkelijk afneemt, zijn we echt voor met die boosterprik. Zodoende beschermen we juist via vaccinatie juist het grootste gedeelte van de bevolking. Alleen als 1,5 miljoen van mensen daar nog niet voor kiest, ja, dan zijn we met elkaar gewoon nog onvoldoende beschermd. En uit die 1,5 miljoen, daar gaan nog 17.000, 18.000 ziekenhuisopnames uit naar voren komen en 3500 IC-opnames. Nou, dat is too much to handle in een korte tijd. Als je dat uitsmeert over een lange tijd, kun je het hebben. Liever niet natuurlijk. Ik heb liever dat ze zich alsnog laten vaccineren. Dan hebben we al die patiënten niet. Nou, en daar gaan dus ook alle maatregelen over om te zorgen dat mensen zich wel laten vaccineren, natuurlijk. En voor de rest moeten we zorgen dat het allemaal niet te snel gaat, want anders kunnen de ziekenhuizen het gewoon niet aan. En dan wordt de zorg ontoegankelijk voor iedereen. Dus we zitten gewoon in een tijd waarin de rek eruit is in de zorg, de rek eruit is in de samenleving en iedereen totaal geen zin meer heeft om te doen wat er eigenlijk nodig is en het toch moet. Laatste vraag, mag u heeft eerder een paar cijfers genoemd, ook over de R die 1,2 was. Een collega vroeg er ook naar, maar u zei ook, we remmen om de zorg niet te overbelasten. Wat is nou het doel? Wanneer kunnen we stoppen met die tijdelijke maatregelen die u aankondigt? Is er een cijfer te noemen wanneer het stopt? Ja, dat antwoord heb ik net gegeven. Je kunt daar niet... ik geloof van RTL was de vraag. Dat zijn minimaal 3 factoren die een rol spelen. Namelijk, hoe gaat het met de naleving? Lukt het ook om het vertragingspakket goed klaar te zetten? En hoe ontwikkelt zich de komende tijd die R? Je kunt daar niet zeggen, als dit cijfer daar staat, dan kan het weg. Helaas niet. Dus dat zal altijd weer een weging zijn, zoals ik al eerder zei, van verschillende factoren. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Dank. Goed weekend.